Ik hoor jullie zijn gezellig bezig. Het lijkt me niet, daar was te veel ruzie over mijn laatste stelling voor ik was daar. Goed. Mensen, Raymond? Ja. Wij hebben hierover gesproken en wij kunnen heel veel, maar ik kom erachter, jullie hebben goede inzicht van de gevaren wat daar zijn. En wat ik hier wil bijdoen is, wat ik tegenaan kwam, is dat jij bijvoorbeeld, was voor mij groot strijd en kinderwerk, Jezus wil jouw vriend zijn. Jij wil je verlosser zijn. Dan wordt hij jouw vriend. Maar alle kinderen willen een vriendje hebben. Begrijp jij? Dus zulke kleine nuances. Wat men laat denken, nou, maar goed, dit komt 6 december. En pragmatisme, dit wat werkt, dat is goed. En daar kom ik volgende keer aan het einde bij. Goed, dus is dit zo belangrijk? Kom, ik ga naar 2 Korinthe. Verdroeg je mij maar enigszins in mijn dwaasheid? Ja, verdraag mij toch, want ik beijver mij voor u met de ijver aan God. Ik heb u immers ten huwelijk gegeven aan 1 man, om u als een reine maagd aan Christus voor te stellen. Nou, Paulus is duidelijk wat zijn motief is. Hij wil ze aan Christus verbinden. Dit is zijn hele ingangshoek van de gemeente ook. Hij wil ze aan Christus verbinden. Maar ik vrees dat zoals de slang met zijn sluwheid Eva verleid heeft, zo misschien ook uw gedachten verdorven worden, weg van de eenvoud in Christus. Nou, wij weten wat in het paradijs gebeurd is, met de sluwheid kom hij. Dus de duivel gaat niet komen en zeggen, ik ga jou nu verleiden, wees gewaarschuwd en dan kom hij met zijn dingen. Nee. Hij verleidt jou. Maar kijk wat zijn de gevolgen. Want als er iemand komt die een ander Jezus predikt. Nou, ik dacht, was maar een Jezus. Toch? Maar hij zegt, daar is iemand die een ander Jezus preekt. Of als u een andere geest ontvangt dan die u ontvangen hebt, dus de sfeer, kan ook op de Heilige Geest wijzen. Als jij dit ontvangt en een andere evangelie dan wat wij jullie gegeven hebben, dan verdraagt jullie dit best. Nou, dat kan ook. Dit is een andere nuance. Je begint niet iedere preek en alles dezelfde manier, maar wat met nuances en dingen vaak uitgebracht worden, is eigenlijk, ben ik niet helemaal eens, maar ik zal het zo doen en dan verander je het evangelie. En wij moeten, ik hoop dat na die volgende 3 keren wat wij zo samen gaan zijn, dat jij je neus gaat ontwikkelen. Een soort van, iets ruikt niet kosher. Snap jullie? Partykeer gaan je in een dienst of je hoort een prediker en dan, iets klopt niet. Je hoeft niet direct te weten, dan ga je nadenken en je gaat het berij zitten en zeg maar, dit is het. Dus, Paulus heeft de welzijn van de gemeente voor ogen. Dus zijn motief. Hij wil ze niet goed laten voelen over zichzelf of bijna het hemel dichttimmeren, jij kan daar niet inkomen. Nee, hij heeft de welzijn van de gemeente dat zij met Christus verbonden gaan worden. Hij verbindt men aan Christus, dat is zijn doel. Satan haalt het gezag van het woord van God onderuit. Dat zien wij zal ik niet het fundament, maar dit is zijn tactiek. Als Satan of mensen jou kan een twijfel brengen over Gods woord.
dan is het afgelopen. Dan ga je. Je moet staan op wat God in sy woord sê. Gevolg is dat men bedorven word, dus de vrucht daarvan, 'n ander Jesus, 'n ander geest en 'n ander evangelie, de inhoud verandert. Maar het belangrijkste is, dit verdragen ze. Ja, mensen, ik weet niet hoe om baie keer mensen wakker te schudden. Waar is jouw onderscheidingsvermogen? Oh, dat klinkt goed nog. Maar als je de twee dingen, wat je weet, dit wat die persoon zegt, dit wat daar zegt, en dan praat ik niet over randdingen, het gaat nu over de kern van het evangelie. Persoon en werk van Jezus Christus en wat hij kwam doen. Als daar andere dingen uitkomen, dan moet je zeggen, hier klopt iets niet. En dan zegt Paulus, dit is een vervloeking. Want hij weet waarheen leidt het. Het gaat afvalligheid brengen. Je verdraagt het best. Wij komen bij de volgende hoofdthema. Ik heb nou een beetje gewaarschuwd en alles, maar het komt nog door en volgende keer ook. Maar goed, wat is het evangelie? Ik begin zoals vanochtend. Wat is je eerste associatie, je eerste gedachte wanneer jij hoort het evangelie? Kan je het evangelie uitleggen? Vind je het spannend om het uit te leggen? 2 minuten, bierman, biervrouw. Wat is het evangelie? Kom, ik geef jullie een casusgeval. Je stapt een heel hoge gebouw. De lift, of zoals de Zuid-Afrikanen zeggen, een hijsbak. Lift is Engels, man. Een hijsbak. Je stapt de hijsbak binnen. En die stapt een andere man en dan hij zegt, jij bent de man die naar de kerk gaat. Nou, wat geloof jij nou eigenlijk? Wat is dat evangelie iets? En je weet, hij woont op 10e verdieping. En dan ga je zo stiekem tik, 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 tik alle, dat hij niet aanziet, dat hij niet ziet, jij, oh, bij elke verdieping gaan wij even open, ik geef hem meer tijd. Maar jij, 2 minuten en dan stap hij uit. Wat zou je hem zeggen? Met je bierman, met je biervrouw. Ja, ik begin dan toch bij het begin. God heeft de hemel en de aarde gemaakt. Hij had daar een goed idee mee, namelijk dat de schepping tot zijn eer zou bestaan. Maar de mens koos voor zichzelf, want ze wilde gelijk zijn aan God. En daarmee gingen ze in tegen wat God had gezegd. En daardoor konden ze niet langer bij God zijn, want God is heilig, God is perfect en de mens was niet langer perfect. Dat is een probleem en daar verdiende de mens straf voor. En die straf, dat is uiteindelijk de dood, want de mens deed meer en meer fout. Maar God had de mens lief en wilde niet dat elke mens dood zou gaan en nooit bij hem zou komen. Dus gaf hij zijn zoon, die voor onze zonde aan het kruis is gestorven, die de straf heeft gedragen die wij allemaal verdiend hadden. Dus hij is in onze plaats gestraft en daardoor kunnen wij nu weer bij God komen. Uit 10, hoeveel geven jullie hem? Heel goed, nou mooi. Oké. Mensen, jij moet een beetje altijd gereed zijn om verantwoording te doen van de hoop wat in jou is. Petrus 3, vers 15 denk ik. Maar goed, met hier uitdoen. Als je een tekstgedeelte wil nemen, waar in de Bijbel staat, dit is nu het evangelie. Hm? In Efeze. Ja, Efeze. 2. Wat jullie gedaan hebben met Veritas. Ja, hopelijk. Maar daar is 1 plek ook in de Bijbel waar daar staan, ik heb jullie verkondigd het evangelie. Bijna dubbelpunt. Wie dit gezegd? Bart.
Raymond wil even een plakkertje geven, hoor. Ja. Goed. Ja, inderdaad. Kom, wij gaan daarheen. Kom, wij lezen. Kijk mooi wat hier staat. Verder maak u bekend, broeders, het evangelie. Nou, ik denk daarover kunnen wij dan niet nu ruzie maken wat het evangelie is. Dat u ook aangenomen hebt waarin u ook vaststaat. Dat is interessant. Dus niet, moet je kennis nemen, maar dit is iets wat jij moet daar iets mee doen. Jij neemt niet alleen kennis en zegt, oh ja, hij zegt, jullie hebben het aangenomen. Jullie hebben het met andere woorden geaccepteerd. Dit is de waarheid. Maar dan nog iets, waarin hij ook staat. Een soort van, ik krijg een idee, beweeg mij. Nou, voor mij is het makkelijk, voor jullie om mij te bewegen, maar ik denk, als je iemand krijgt wat vaststaat, ik beweeg niet. Waardoor u ook zalig wordt. Dus het evangelie is de weg tot zaligheid als u eraan vasthoudt, interessant, zoals ik het u verkondigd heb. Een interessante opmerking. Hij zegt, jullie hebben aangenomen, jullie staan daarop. Second thought, als je zo blijft. Zoals wat ik het gezegd heb. Dus hij heeft al ervaring ook. Dat mensen, dit verandert. Dus ik haal hieruit, de eerste belangrijke principe is, geloof in de Heer Jezus is niet de datum alleen 10 jaar geleden, toen ik hem aangenomen heb. Maar sta ik nu nog daarbij. Geloof is altijd actief nu. En heel vaak hoor je van mensen, ik heb mijzelf ook al betrapt en zeg, ja, ik ben die tijd tot geloof gekomen. Geweldig. En waar sta je nu? Sta jij nog? Is jouw leven nog wat dit moet zijn? Gaan wij nog een keer op terugkomen. Vers 1, vers 2. Wat is de inhoud van het evangelie? Nou, waar u zalig wordt, want ik heb u ten eerste overgeleverd wat ik ook ontvangen heb. Nou, interessant. Paulus zegt, ik ben niet evangelie gaan uitdenken. Ik heb het ook ontvangen. Ik heb het ook, Jezus Christus heeft het mij geopenbaard. Hij heeft mij laten zien wat het is. Dus iets wat ik ontvangen heb en wat ik ook aan jullie doorgeef. Ik hoop, wij doen het ook. Dat Christus gestorven is voor onze zonde. Er zat ook een term in. Ik ben heel blij dat de zendeling dit wel genoemd heeft. Zonde. Zonde. Als dit niet hier was, dan is Jezus ook niet gekomen. Ik heb onlangs met iemand gepraat in hun gemeente, zeg maar in hun kring. Zegt, als ik ooit weer hoor van zonde, ik wil met weten, dit is, Jezus is hier om ons beter te voelen, laten weten, dat oude argumenten. Mensen, zonde is jouw hele grootste probleem. Je moet daarvoor vergeven worden, maar je moet leren om in de heiliging verder te gaan en steeds meer te leren om jouw zonde af te leggen en verder. Dit is een eenmalige bekering, maar dagelijks ook. Maar zonde. Wij hebben altijd de strijd bij IKE gehad en de handleidingen. Ja, maar jullie noemen zonde 5 keer in de hele handleiding. Of net 5 keer, mevrouw. Oh, wij moeten een keer weer gaan herschrijven. Dus foutjes en zulke dingetjes. Als jij een kinder, ik
Bijbel wil kopen voor jouw kinderen, maak je bij 2 lessen open. Welke lessen? Kijk of zij in de kinderbijbel is. Wat is de eerste? Genesis 3. Zondeval. En niet alleen nou zo'n slangetje onder een boom en zij hebben gezondigd tegen de Heer. En de volgende is de kruisiging en de opstand. Als dit er niet is, dan kan er net zowel een roodkapje zijn. Dit is ons evangelie. En dit is wat hij hier komt en hij zegt. Hij zegt, zonde overeenkomstig de schriften. Mensen, hier zit zulke rijk dingen in. Overeenkomstig de schriften. Dus, overgeleverd wat ik ontvangen heb, dat Christus gestorven voor onze zonde, overeenkomstig de schriften. En hij gaat het weer herhalen. En dat hij begraven is en dat hij opgewekt is op de 3e dag, overeenkomstig de schriften. Het is niet uit jouw duim gezogen van, de Bijbel hebben het voorspeld en bevestigd. Het is gebeurd. Volgens de schriften. En daarna dat hij verschenen is aan Kefas en daarna aan de 12 enzovoorts. Hier is de kern van het evangelie. Ik wil nou niezen, misschien moet je hem uitdoen. Gelukkig, ik kon het sidestep. Vergelijk dit met wat de Heer Jezus zelf heeft gezegd aan de Emmausgangers. Kom, we gaan even daarna. En dit is Lucas hoofdstuk 24. En kijk net wat in vers 25 en 27 staan. Ik zou nog graag jullie ook een beetje willen laten lezen. Maar allemaal er voor u. Dus iemand wat een sterk stem heeft. Wie wil vers 25 tot 27 lezen? Wij hebben het voor ons dus, maar jullie raken maar. Ja, dat zei dat. En hij zei tegen hen, o onverstandig en traag van hart, dat u niet gelooft aan wat de profeten gesproken hebben. Moest de Christus dit niet lijden en zo in zijn heerlijkheid ingaan? En hij begon bij Mozes en al de profeten en legde hun uit wat in alle schriften over hem geschreven was. Oké. Hoe stemt het overeen met wat wij gelezen hebben in 1 Korinthe 15? Welke principe komt hier naar voren? In al de schriften? Ja. Dus de Heer heeft gezegd, ik ga gauw met jullie een bijbelstudie doen. We gaan het Oude Testament kijken en hij begon. En wat denk je zou hij beginnen? Maar, zondeval. En wat is de moederbelofte daar? En ik zal vijandschap stellen tussen jouw zaad, zij zaad en jouw zaad, praat hij met haar zaad, Eva en oké. En dit gaat dan door tot bij Maria, tot bij de geboorte. Ik persoonlijk beschouw Genesis 3 vers 15 als het thema van de hele Bijbel. Hij komt en Israëls hoofddoel was om de Messias in de wereld te brengen. En hij kwam toe. Hij is naar zijn eigendom gekomen, zijn eigen mensen hebben hem niet gezien. Maar Bijbel. Nou wil ik hier iets voor jullie doorgeven. Wij een evangelisatiewerk, of wanneer wij over het evangelie praten, is het vaak wel eens, niet eens, wel eens, niet eens. Is het zo, wij hebben discussies en dus ruzie en het is geslachtregister zoals wat de Bijbel het noemt, met mensen gaan discussiëren. En ik geloof dat jij moet in zo'n gesprek als het ware terugstaan en de persoon zeggen maar, kijk wat staat in de Bijbel. Dus zo het begonnen is. Ja, maar ik geloof niet de Bijbel. Nou, maar goed, wat geloof je dan wel? Wij zijn de hele tijd in verdediging. Nou, oké, ja, ik geloof het niet. Waar haal je dit vandaan? Kijk maar naar de antwoorden. En dan kom jij en je zegt, weet jij, ik hoor wat je zegt. Maar ik heb iets meer nodig als wat mensen denken en gedachten.
De Bijbel zegt, dis 'n boek wat zegt, hij is over 1500 jaar geschreven. Begin jij nu een boek schrijven en de laatste schrijver schrijft over 1500 jaar. 66 boeken, 40 schrijvers, 1 boodschap. Ik zit eerder mijn vertrouwen daarin. Profetieën, dingen, en dus duidelijk dat God zegt, ik geef het voor jullie zodat jullie dit kunnen weten. Niet in de discussie van, oh, staan het nou, is het waar? Nee, maar ik geloof de Bijbel, want dit zijn de feiten. Wat geloof jij? Ja, die of dat, of Nietzsche, of al die vreselijke. Waar is hij nu en wie is hij? Jezus Christus is God de Zoon naar de aarde. En dit is zijn geschiedenis. Ik daag je uit. Zullen wij het samen gaan lezen? Stukjes. En dan wil ik jullie aanbevelen om de studie te doen van zijn nieuwe stichting. Nou, New Tribes Mission, weet jij Bart? Wie is het nu? Ze hebben een nieuw naam. Ethnos 360. Wat? Ethnos 360. Ja, Ethnos 360, maar zij hebben een studie en ik heb het gelukkig die tijd gedownload, waar zij jou, is in Nederlands, helaas statenvertaling, maar je kan het omzetten in andere, waar ze jou chronologisch door de Bijbel neemt. En dat is het niet. Wel is niet eens, als iemand het wil doen, zeg, kijk wat staat hier. En waarom het mij zo aansprak, is dat ze hebben een boek daarover geschreven, een van de leiders, vraag mij nou niet wie dit was. Maar hij was in Papua Nieuw-Guinea. En hij begon met de groep door te werken. Chronologisch. En op een gegeven moment, toen kwam hij bij het Nieuw Testament. Toen staan daar een jong vrouw, een oude vrouwtje op. En zij zegt, dus de Messias is gekomen. Hij is gekomen toen het aangekondigd werd aan Maria. En zij begon de Heer te loven en te prijzen. Dus hij is niet direct, oh neem Jezus aan en klaar goed. Hij heeft zonde, wat is het, hoe het door Israël gegaan is. En uiteindelijk, hij is er. En zij kwam tot geloof. Soms denk ik, gaan wij, ja, ik loop naar jou en zeg, ik hoop nou niet iemand gaan boos zijn, maar jij hebt een ongeneeslijke ziekte, ik heb de oplossing. Nee, ik heb de oplossing, jij kan gezond worden. Je gaat me aankijken, gek man. Waarom heb ik het nodig? De Heer Jezus, jij moet eerst laten zien, ik heb een verlosser nodig. En dan kom je bij dan gaat die persoon zeggen, oh ja, maar wij komen. Jezus houdt van jou, jij bent geweldig, je bent waardevol. Neem hem aan, hij is voor jou gestorven. Doe nou normaal. Het is niet de boodschap. Maar als iemand beseft, ik ga misschien binnen een maand of 2 of 3 sterven. En jij komt met zoiets en je zegt, kijk, daar is hoop. Dit leven is niet de enige, dan gaan de oren open. En dan ook, net daar, 24 vers 48. 44, 48. En hij zei tegen hen, dit zijn de woorden die ik tot u sprak toen ik nog bij u was. Weer de woorden. De Bijbel is, wat de Bijbel zegt, zegt God. En wat Jezus gezegd is voor ons opgeschreven. En dan zegt hij, dit zijn de woorden, vers 44, dat alles vervuld moest worden wat over mij geschreven staat in de wet van Mozes, in de profeten en in de psalmen. Wat gebeurde er toen? Toen opende hij hun verstand, zodat zij de schriften begrepen. Ze moeten beginnen inzien wat staat in de Bijbel. En wat is daar geschreven? En hij zei tegen hen, zo staat geschreven, en zo moest de Christus lijden en uit de doden opstaan op de 3e dag. En zijn naam moet onder alle volkeren bekeren en vergeving van zonde gepredikt worden.
te beginnen bij de Jeruzalem. En nou moet jij gaan luisteren als daar het evangelie gesproken wordt. En dit is voor mij geweldig interessant van Chris' vragen en Leander hun gesprek. Hoe zekere termen veranderd is. Zonde, vergeving en alles wordt eigenlijk geluisterd. Het is echt zo interessant hoe wij dit vervangen hebben vandaag in de huidige evangelie. Het gaat eigenlijk om jou, goed gevoel enzovoort. Niet vergeving van zonde, schuld voor God. Maar ja, ik moet echt, het zijn allemaal psychologische begrippen. En dan denk ik, amen. Dus, heel belangrijk. Welke overeenkomsten ontdek jij? Precies hetzelfde. Wat zou je zeggen zijn de grootste probleem voor het evangelist in het brengen van het evangelie naar mensen toe? Dus nou zo'n beetje een andere invalshoek op alles. Waar loop je aan als jij iemand het evangelie wil doorgeven? Denk. Mensenvrees. Mensenvrees is ja. Want jij brengt een onvriendelijk boodschap eigenlijk. Jij moet het in vriendelijkheid brengen, maar het gaat haaks in wat de hele wereld geloven. Ik ga niet maar van die dingen. Afhankelijkheid van de geest versus pragmatisme is mijn eerste. En ik kom later, volgende lezingen daarover. Wij proberen pragmatisch te denken, weer als ik nou over zonde ga praten, dan raak ik hem kwijt. Is het niet zo, hè? Dus de strijd. En dan denk ik, iemand gaat tot geloof komen als ik de scherpe kantjes weghaal. En dan haak hij af van het geloof later, want God past niet meer in mijn beeld van wie hij is. Wie is het? Jij moet brengen een liefde wat God gezegd heeft. Goed, nog een. Onwetendheid ten opzichte van het evangelie en hoe iemand tot geloof komt. Gaan wij al hoe meer ook nou in. Wat is het evangelie? Wat moet hij horen en hoe komt iemand tot geloof? Is het door mijn technieken en feelings en mooie muziek of door het woord? Zelf nog niet tot geloof komen, dit heb ik ook al. Ja, iemand heeft zelf nog niet de Heer Jezus leren kennen. En dan denk ik, als ik soms zoiets hoor wat gepreekt wordt, maar ken jij de Heer Jezus wel persoonlijk? Heel belangrijk. Nou, wat denk jij? Kan ik vragen, wie van jullie hebben al Zie uw God gedaan, dat Bijbel, dat studieboek van John Snyder. Er zijn een paar, goed. Je gaat misschien iets horen wat je nou kent, maar vergeef mij, maar ik vond het zo goed. John Snyder, als je echt een boek ook wil bestuderen wat heel erg goed is, heeft de volgende stellingen gemaakt. Wat jij over God gelooft, beïnvloedt hoe jij over jezelf denkt. Wat jij over God gelooft, heeft de invloed hoe je naar jezelf kijkt. Hier ga ik nu bespreken, maar ik wil net gauw. Volgende is, wat jij gelooft over God en jezelf beïnvloedt je wat jij over zonde denkt. En de laatste is, wat jij over deze drie, God, jezelf en zonde denkt, of hoe je daar naar kijkt, beïnvloedt hoe jij over verlossing denkt. Zowel hoe iemand wordt verlost en hoe een verloste leven eruit ziet. Zie hoe God, John Snyder, pagina 50. Klopt het of klopt het niet? Goed, met jouw buurman, buurvrouw, 2 minuten.
Wat je aan God, heeft de invloed hoe je naar jezelf kijkt. Hoe je naar God in jezelf heeft de invloed hoe je over zonde denkt. En die 3 heeft de invloed hoe jij naar verlossing kijkt. Goed, net 2 minuten. Wie zegt zonder enige reservering, ja, ik ben het eens met hem? Nou, niemand gooit mij met tomaten of iets, oké. Ik zeg, wie zijn het eens met die stelling? Ja, oké. Goed, jij hebt mij heel interessant, ook toen jij begon te vertellen, jij gaat nu de lift of de ijsbak omhoog. Jij begon daar, hoe God ons gemaakt heeft. Jij begint bij wie God is. Jij begrijpt het evangelie niet door naar iemand te komen en zeggen, jij moet Jezus aannemen. Hij houdt zoveel van. Begrijp. Dit is zo haaks op wat. Nou wil ik jullie iets noemen. Dat komt met die kinderwerk weer naar voren. De liefde van God is het hart van het evangelie. Maar wie kan mij in de Bijbel laten zien dat de liefde van God is waar evangelisatiewerk mee begonnen wordt? Waar iemand begint en zegt, God houdt van jou of wat ook al. Noem mij een voorbeeld. Ik zal zo graag weten, want dan kan ik veranderen. Allemaal denken aan Johannes 3 vers 16. Gelijk. Luister wat ik zeg. Waar met dit evangelie, waar het uitgelegd wordt, ze beginnen daarmee. Ja, je moet wedergeboren worden. Oeh. En als Nicodemus in de knoop zit, hoe kan dit? En dan zegt hij, maar zoals de slang verheven was in de woestijn, de koperen slang, zo, dan gaat hij verder in. Ondanks het, zo lief heeft God de wereld gehad. Nog een gedachte. Handelingen. Dat is toch het begin van de kerk. Nee? Overal wordt het evangelie verkondigd. Hoeveel keer komt het woordje liefde in de hele boek Handelingen naar voren? Geen 1 keer. Geen 1 keer. Terwijl het hart van het evangelie is. Liefde wordt ergens genoemd net, maar er is niks met het evangelie genoemd. Maar de hele boek Handelingen. Paulus op de Areopagus staat niet en zegt, maar God heeft jullie zo lief. Ga lees maar wat zijn boodschap was. Oei. En weet je wat zouden wij aan Paulus zeggen? Paulus, je heeft de ideale gelegenheid, heb jij verknoeid. Alle topfilosofen van de wereld bij elkaar. Kom nou niet zo direct en vertelt onbekende God. En deze God heeft jou gemaakt. En wij leven en ademen door hem. En hij oordeelt ons. Door wie? Door Christus, door Jezus, wat gestorven is, een Jood en opgestaan is. En dan begint ze al te lachen. Kom nou Paulus, jij kon meer tactisch denken. En toen hij klaar is, wat was de reactie? Lachen, lachen, maar sommigen zijn tot geloof gekomen. Laat u denken. Waarmee zijn wij bezig? Zouden daar gevolgen zijn als wij dit gaan omgaan? Begin met verlossing. Laat zonde nou maar eerst en vertel hoe lief God. God heeft zijn woord chronologisch ook aan ons geopenbaard. Hij begint met de prachtige schepping, daarna de zondeval, een belofte dat er een Messias komt en het hele Oude Testament. Dus het reden waarom Israël daar was. Uit jullie gaan de Messias komen. En uiteindelijk komt hij. Dit is de boodschap. Die juwelier die stalt zijn waren ook uit tegen een zwarte achtergrond.
Ja. Tegen de zwart fluwelen doek, zodat dat nog meer eruit springt. Ja. Absoluut, ik ben het eens. Al wat ik kan zeggen, amen. Dus waar gaat het evangelie over? Over God. Godheid van de Heer Jezus enzovoorts. Eigenschappen van God, bijvoorbeeld de liefde ten koste van de heiligheid? Nee. En rechtvaardigheid? Nee. Ik heb het al reeds gezegd. Ik geloof, zelfs in Psalm 34 zegt de Heer, vers 12 denk ik. Zegt hij, kom kinderen. Praat hij met de bekieste kinderen. Ik wil jullie de vrezen des Heren, de vrezen van de Heren leren. Nou, kom nou, psalmdichter. Je gaat toch niet dit de kinderen leren? Ja, hij doet het. Ik ga ze leren om een eerbiedige ontzag voor God te krijgen. Mensen, dit is wat hier in de buitenwereld leven. Ze weten niet eens zij bestaan en ze hebben ook geen interesse. En zij denken, ik moet de beste nu uit het leven halen, want als ik sterf is het afgelopen. Kom op jongens, anarchie. En zij denken niet, ik ga na dit leven voor God staan. En ik ga rekenschap geven. Over onszelf, wie wij zijn. Wij nemen beloftes van kinderen, van God aan zijn kinderen. En wij geven het voor de wereld. Natuurlijk komt God. Hij komt herscheppen je, hij maakt je nieuw. Wauw, kijk, nu ben je mijn kind. En wij gaan naar de wereld en wij maken alsof het is. Maar hij komt om te overtuigen van zonde, gerechtigheid en oordeel naar de wereld. En wij komen en wij nemen de dingen wat God voor ons als gelovigen doet. En wij strooien het uit in de wereld en ze hebben geen idee. En daarom zijn de mensen vandaag. Maar God houdt van mij. Ja, God helpt u. Ja, kom, dat is geen hel. En hoe kan een God van liefde mensen dit aandoen en dit? Een totaal verkeerde godsbegrip. Zonde. Het is geen foutjes. De eerste ding wat wij jullie gaan leren op 6 december, wanneer je over zonde praat naar kinderen. Zonde is rebellie. Opstand. Ik wil mijn eigen baas zijn. Ik wil mijn eigen baas zijn. Je weet het in de gemeentes, het is nog een strijd. Ga naar een gemeente en zeggen moet. Wij moeten. Oh. Niks moet. Ik ga jullie een verhaaltje vertellen. Verlossen. Dus rechtvaardiging, wedergeboorte, het personenwerk van de Heer Jezus Christus. Wat doet hij? Weet jullie hoe IKEG begonnen is? De stichter van IKEG was iemand die uit een heel zware vergadering van gelovigen type kerk was. En hij en zijn ouders, zijn naam was Jesse Overholzer. Hij is een Nederlander en hij was in Amerika. En als 8-jarige kind zat hij zo met zonde. Hij weet hij is zonde, maar hoe kom hij hiervan af? En een verlammende ding die hele tijd gehoord. En hij ging uit ergens naar een tentdienst. Jullie weten die revival meetings wat zij hebben. En de persoon zegt, kom naar voren. Nou, ik ben niet helemaal eens met die type evangelisatiewerk, maar hij kwam naar voren, 8 jaar, en de evangelist zegt, ach jongen, jij bent nog te jong, ga maar. En hij ging. En wat je ziet bij vaak zulke situaties, hij ging in de wereld leven. Weggebroken. Niks met God. En toen
Toe hy in die vroege 20er jare was of so, kwam hy tot geloof. En hy sat met 'n vraag. As iemand my het evangelie kon uitlegge op 8, waar sou ek zijn? En hy begon 'n klip onder kindere. En 2 sussies van 'n alleenstaande moeder kwam tot geloof. Wat doen ek hiermee? Is dit echt? Wat moet ek hiermee doen? Is dit echt? En hy zei aan die 2 meide, zeg dan niemand. Hy was toe al 'n voorganger. 'n maand later of 2 maande later, daar sit hun moeder, ook in de kerk. Sy kom toe na die kerk, die 2 kinderen, mama niet, maar nu is mama daar. En na de dienst ging hij naar mevrouw, wat geweldig dat je bent, maar waarom bent u nu gekomen? Weet je, kinderen komen, maar waarom jij? En luister, wat haar antwoord was. De veranderde levens van mijn 2 kinderen hebben mij overtuigd. Jouw God is echt. 2 kinderen jonger dan 10. Als God inkomt, veranderen leven. Maar wat hebben wij vandaag? Jongelui, kinderen wat niet eigenlijk, ja ik neem Jezus aan, mijn leven verandert niet. En wij moeten hen gaan leven en leren wat het is om als een geweerde geboren te leven. Maar dat is echt geen leven. En ik ga daarvan uit omdat het evangelie niet duidelijk gebracht wordt. En dis jouw uitdaging. Begin bij jou dat jij weet wat het evangelie is. En verkondig dit zuiver. En weet jij, zelfs kinderen kunnen tot geloof komen. Het is zo belangrijk dat wij dit begrijpen. Verlossing is mogelijk. Jullie groep, nou ik weet het, maar wat jullie moest behandelen hebben. In heel veel kerken is niet mogelijk, bijna. Nee. Verlossing is mogelijk. Die Here wil jou tot hem brengen. Maar waardoor worden wij wedergeboorte? Door het onverschankelijk zaad van het woord. Niet argumenten, niet psychologie, niet al dat andere dingen, maar de waarheid van het. En hier komt het nou. Als dit zuiver verkondigd wordt, dan komt daar bekering en ware geloof in het evangelie. Nou, bespreek de volgende uitdrukkingen. Wij hebben nog 5 minuten of zo. Maar ik ga jullie niet vragen om het te bespreken. Neem de Heer Jezus aan als jouw persoonlijke verlosser. Vraag of de Heer Jezus in jouw hart wil komen. Nodig de Heer Jezus in jouw leven uit. Neem een beslissing voor de Heer Jezus. Kies nu voor de Heer. Jullie herkennen dit, niet? Oké, nou mijn tweede vraag. Die bewoording. Waar staat het in de Bijbel? Ik vraag. Neem Jezus aan, dat krijg je allemaal die hem aangenomen hebben. Maar dan lezen we de rest niet. Als persoonlijke verlosser? Nee. Dus als Johannes 1, hij is naar zijn eigendom gekomen, zijn eigen mensen hebben hem niet aangenomen. Maar allemaal die hem aangenomen hebben, heeft hij de macht gegeven of de recht gegeven om kinderen van God genoemd te worden. Komma. Wat komt dan nou? Jij bent al lees. Namelijk die in zijn naam geloven. En nog, vers 13. Die niet uit bloed, niet uit
Daar zijn verschillende redenen waarom mensen de Heer Jezus wil aannemen. Want hij gaat mij goed beter laten voelen en ik ga gelukkig zijn en zoiets. Maar wat uit God? Dit moet Gods werk zijn. En dit is niet nou moet ik gaan zitten wachten tot God te doen. Breng het duidelijke evangelie uitnodigend en zeg, kom tot de Heer Jezus. Degene die dicht bij de Heer is, die zullen komen. Maar ik kan jullie zeggen, dit is jargon die wij gebruiken. Wat misschien, wij weten wat wij daarbij bedoelen. Maar het is niet echt wat de Heer zegt. Implicaties, welke termen gebruikt de Bijbel dan wel? Bekeer jou. Dus bekering, jij liep die kant op, mijn eigen wil, mijn eigen kant. Jij ziet, dit klopt niet. Jij bekeer jou. Jij keer jou om. En daar is God en je gaat die kant op. Bekering is een levensveranderende iets. Ik ga niet meer. Hier is de zonde, daar is dit in mijn leven. Ik bekeer mij, ik wil mij afkeren van die levenswijze. Geloof het evangelie. Geloof hoe God zich geopenbaard heeft. Wie jij bent, wie Jezus is en waarom jij verlossing heeft. Dit zijn terminologie die jij in de Bijbel terugvindt. Aanroepen. Iedereen die de naam van de Heere aanroept zal zalig worden. Dit is, zal ik op 6 december uitleggen, dit is, ik ben verloren, Heere red mij. Volg mij na, discipelschap. Ja. De meeste is bekering en leef zoals het hij wil. Als daar niet een begeerte bij iemand is om Gods woord verder te bestuderen en verder met hem te gaan, dan is dat fout. Echt hoor. Ik wil meer weten. Neem je kruis op. Wij maken van het christelijk geloof een 2 delen. Jy neem Jezus ergens aan en dan later in jouw leven gaan jy verdieping krijgen en dan neem je jouw kruis op. Nee. De opdracht van de Heer, neem jouw kruis op. Dit specifiek was ook aan niet-gelovigen toen zij bij waren. Neem jouw kruis op. Nou weet jullie wat ze kruis? Wij kennen dit niet vandaag. Kruis is een executie-instrument. Misschien weten wij uit het verleden van Nederland, neem jouw galg op en kom. Ja. Of jouw guillotine. En volg mij na. Want jij gaat sterven aan jezelf. Gaan verkondig dit. En kijk hoe gaan de mensen. Ik wil dit. Maar gaan verkondig je aan de andere kant. Jezus wil jou beter maken en je wil goed over jezelf. Hij gaat jou laten verwezenlijken en jouw doelen niet leren. Natuurlijk gaan allemaal daarin stromen. Maar dit is een oproep tot sterven. En als jij dit verkondigt, dan ga je zien, je zit met schapies en bokken voor jou. En de schapies, de oren gaan open. Dit trekt me. Ja, dit is wat ik wil. En de bokken, dat is een zwaar kerk, die of die man is net veroordelend, want ik moet mij bekeren. En daar zijn mensen wat net daarbij blijven, dat niet mensen ook verder helpen, maar begrijp je? Wij verkondigen het evangelie. Jij bent verloren. Jezus wil jou trekken. Hij zegt, kom. Neem jouw kruis op. Volg mij. Not your best life now. Maar het is jouw best life. Kan ik het zo zeggen?
Als je naar je lichamelijke en al die dingen in dit kijken, dan kan je denken dat de wereld, maar binnen ga ik jou veranderen. En jij gaat mij omhelzen en je gaat mij lief hebben. En je hebt hoop als je naar in die gekke wereld waarin wij leven. Maar je weet, wie is een beheer hier? Jezus. Niks gaat hier gebeuren zonder zijn toestemmende. Stel je vertrouwen op de Heer Jezus is ook een uitdrukking. Jij moet wedergeboren worden. Ik heb al vaak gedacht, als je op de hoek van de straat komt en komt iemand niet zegt, hey, jij moet wedergeboren worden. Je bent gek, man. Begrijp je? Dat is precies wat hij met Nicodemus gedaan heeft. En na Nicodemus, hij zegt, je kan die koninkrijk van God niet zien en later je kan de koninkrijk van God niet binnengaan als je niet wedergeboren wordt. Wat wil hij daarmee zeggen? Ik moet nog gaan zitten totdat ik het evangelie, dat ik wedergeboren moet worden, zodat ik kan geloven. Nee, hij gaat dan duidelijk verder. Hij legt het evangelie uit Jezus en hij zegt, want zo lief heeft God de wereld gehad, dat hij zijn enige geboren zoon gegeven heeft. Dus de context van Johannes 3 vers 16. En dan gaat hij ook verder, kan je ook maar gaan lezen. Hij is zo duidelijk, hij zegt, mensen wat het niet doen, is reeds veroordeeld. Wij hebben een verpsychologiseerde, mensgerichte evangelie. En dan vragen wij ons af waarom de kerk eruit ziet zoals wat hij eruit ziet. Waarom wordt deze terminologie gebruikt? De Heer heeft ze gekozen. Dit ligt niet naar de mens, dit ligt naar jou. Jij moet daar iets mee doen, dat raakt jou. Ik neem hem niet gewoon net aan als iemand in mijn leven, maar ik verander. Ik moet hier stoppen. Ik zou graag Nee, ik moet dit misschien niet, ik zal het gauw afronden. De vrucht van de evangelieverkondiging is niet de keuze voor de Heer Jezus. Of een zondaarsgebed. Kom bid achter mij aan en nou is de persoon gereed. Het aannemen van de Heer Jezus, neem hem aan in dit. Maar een zondaar die zijn verloren toestand begrijpt en Christus omhelst, die zijn enige hoop tot zaligheid is. De een is, ik ben verloren. Er is geen hoop voor mij. Nee, dat is Heer Jezus. Geweldig. En de andere een is, ik ga met mijn leven verder. Ja, ik neem Jezus ook aan. Dat is een type hindoeïstische christendom. Ik leef mijn eigen leven, ik heb al mijn afgoden en hij komt ook nog bij. Het gaat prima. Nee. En dan zien wij de rijke jongeling. Hij kwam naar de Heer Jezus. En hij zegt, Heere, wat moet ik doen om zalig te worden? Hoe kan ik het eeuwig leven krijgen? En dan zegt de Heer, bid achter mij aan. En hij was niet gereed. Maar dan zegt de discipelen, hier is een perfecte kandidaat om naar de Heer te leiden en hij laat hem weggaan. Heer, wie kan dan gered worden? En dan zegt hij wat bij mensen niet mogelijk, maar bij God mogelijk is. En daarom, hiermee wil ik afsluiten. Als je het evangelie wil verkondigen, is het niet naar die mens of naar een mens, maar is gericht op wie God is en wat hij doet. Het is waarom het gaat. Heere, ik wil in mijn gebrokenheid het evangelie doorgeven. Maar ik kijk naar u. Want zelfs ondanks mijn pogingen en hoe ik het breng, kan u mensen tot u brengen. Het is uw werk. Het is niet uw werk dat je daar gaat zitten en wachten tot God doen. Jij gaat in je werk, je wijst het evangelie en je nodigt iemand. Kom tot de Heer Jezus.
Hy nodig jou. Oh, maar ek moet eers weet of hy uitverkore is. Dit staat nie in die Bybel. Kom. Mense die uiteindelik kom, ja, die Here heeft nou getrokken. Punt. En ek sal volgende keer met jullie praten over die John Deere, jullie weet die groot trekkers. Principe. Die John Deere principe. Ek weet nie of iemand dit al gehoord het, want ek sien. Goed, so dis die tweedejaars. Jullie gaan dit nou maar weer hoor. Huh? Net 3 keer. Maar wie heeft nog niet gehoord van de John Deere? Ah. Dit wordt jouw 4de keer. Maar goed, kom mensen, wij gaan afsluiten. Hemelse Vader. Here, dit is zo genade. Dat u ons ogen geopend heeft om te kunnen zien wie u bent, wie Jezus Christus is. U heeft ons ogen geopend om te laten zien wie zijn wij als mensen. En ondanks dit houdt u van ons. Here, dit is niet te geloven en daarom moeten wij belijden dat het begrijpelijk is. Dit is zo onbedenkbare evangelie. Maar het is waar. U bent naar de aarde gekomen door uw Zoon. En u heeft voor ons gestorven. Ik wil bidden, Heere, dat wij gaan nadenken over het evangelie de volgende 2 weken. En ook, Heere, wijs in ons hart waar wij met u staan. Het is ons gebed. Wil je het eten ook zegenen? Wij zijn dankbare mensen, Heere. Wij zijn overvloedig gezegend. En wij zeggen vandaag weer, dank u wel, Heere. Wil je Johan ook en allemaal die mogelijk daar betrokken was ook gaan zegenen. In de naam van de Heere Jezus. Amen.